Op het strand bij Hoorn op Skilge wordt glas maken. Glas van Eilanderzaan sammelen terug het oeralpubliek. Hallo, hoi. Hallo. Ik heb wat zand eigenlijk hier van het strand gehaald. Kun je daar even een leuk glazen servies van maken? Nou, we gaan een proefje maken. Ja. En dan, als het dan echt geslaagd is, dan kunnen we een servies maken. Maar dankjewel. Oké. Ja. Wij zijn glas aan het maken van het zand uit de Schelling. Wat meegenomen wordt door festivalgangers en bezoekers, bewoners. En eigenlijk te kijken wat voor kleur de Schelling zand oplevert. En of de verschillende plekken hier ook verschillende kleuren oplevert. Dit zijn allemaal verschillende zandsoorten. Dus eerst markeren we elk kroesje, zoals we hier zien. En dan weten we dus na aanleiding van alle testen elke locatie heeft een eigen code. En dan doen we de juiste hoeveelheid zand in elk kroesje, waar we vervolgens kalk en soda aan toevoegen. Het komt echt op de gram nauwkeurig, het is hetzelfde als koken. Kleur van Skilge is green. Vanuit hier, deze kant noorden, is het lichter. En als je meer gaat richting Waddenzee, wordt het donkerder bij het groene strand. Dus, Verklaring? nog niet, dus we gaan met geologen praten om te kijken hoe dat kan. Wat ik zelf heel mooi vind als je eigenlijk nadenkt over de reis van een zandkorrel, hoe die meegenomen wordt door rivieren, zeeën en hoe die hier uiteindelijk op het strand terechtkomt vanuit gebergte, woestijnen. En dat het zijn eigen kleur oplevert aan glas. En dat je eigenlijk nadenkt over dat als je een handje zand hebt, dat je deeltjes van de wereld in je handen hebt.